Ik ben er ontzettend blij mee. Het is een beetje clichéachtig natuurlijk, maar het is een jongensdroom waar je lange tijd niet over na hebt gedacht. En ja, vandaag is de dag dat het eruit komt. Ja, voorheen werd je altijd gezien als een potentiële keeper voor Oranje, toen je nog misschien wel 10 jaar jonger was. En nu eindelijk op je 30ste Oranje. Ja, ik ben inderdaad de hemel ingeschreven 10 jaar geleden, op de 20ste ongeveer, 2021. Het ging heel erg goed met mijn carrière en toen kwam er een verkeerde stap in mijn carrière. Er zijn een aantal minderjaren geweest en sinds dat ik bij NAC terecht ben gekomen is het weer een stijgende lijn. En met dit als hoofdprijs. Ja, je bent gewoon keeper van de nummer 2 van de wereld. Ja, dat heb mij gisteravond ook verteld. Dat is wel even een beetje wennen, maar ja, dat voelt ontzettend goed. Sander Bosker is tweede keeper. Jij wordt dus derde keeper bij Oranje. Wat is jouw reactie daarop? Ja, dus ik vind het prima. Ik bedoel, mij maakt het niet zo heel veel uit wie 2 of 3 is. Voor mij is het belangrijkste dat ik een positieve indruk achterlaat. En dat is mijn doel. En ja, voor de rest maakt het mij niet zo heel veel uit.